Okidoki allemaal, super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik heb vandaag een action shoplog voor je. Ik ben nu bij de action geweest, ik had wat dingetjes nodig. Ik ging onder andere voor sokken, voor een pyjama voor de zomer en voor haar elastiekjes. En ja, niet alleen ik, maar ik denk heel veel mensen komen van action dan toch wel weer met een heleboel zooi thuis. Zo ik ook, maar ik moet zeggen, ik ben de laatste tijd echt goed bezig en ik ben steeds minder spullen aan het kopen. En ook heel veel spullen weg aan het geven en weg aan het gooien die niet meer goed zijn of die ik niet fijn vind. En ja, dat maakt mij heel erg blij dat ik gewoon even wat meer rust en ruimte in mijn leven heb en zo. Maar ik heb toch alweer wat dingetjes bij de Action gekocht. En ik ga je met heel veel liefde en plezier laten zien. Ik begin even met de non-beauty producten. Ik zag een lijmpistool. En hoe vaak denk ik wel niet van, oh, ik wil iets vastmaken of iets lijmen. Wat zou het handig zijn als ik nou een lijmpistool had? En dan zul je zien dat nou dat ik hem heb, dat ik dat nooit meer denk of dat gevoel nooit meer heb. Maar het was een ja, gewoon heel goedkoop lijmpistool. Ik zet alle prijzen even hier of in ieder geval ergens neer. En ja, ik had echt zoiets van, nou die ga ik gewoon eens een keertje meenemen. Kun je gewoon opladen en dan zitten er al 2 lijmstaafjes in. Maar voor de zekerheid kocht ik ook gewoon lijmstaafjes zelf bij. Omdat dat gewoon handig is om te hebben, toch? Nou vraag ik me wel af, want deze zijn langer dan die. Of dat erin past. Maar ze lagen naast elkaar. Dus het zou raar zijn als deze dan niet daarin passen, toch? Of is dat action logica? Dat kan, dat weet ik niet. Maar in ieder geval ja, hoop ik hem gewoon te gaan gebruiken. Want heel vaak dan wil ik iets knutselen of iets lijmen of iets doen. En dan denk ik van, oh, dat zou nou handig geweest zijn. En dan heb ik het niet. En dan hoop ik ook gewoon dat ik dat gevoel gewoon nog een keertje krijg dat ik het niet voor niks heb gekocht. Snap je? Ik kocht ook maagtabletten. Ik heb eigenlijk altijd die van Rennie. En die vind ik ook eigenlijk gewoon heel erg fijn. Maar ik wilde deze ook wel eens een kans geven. Ze zijn gewoon wat goedkoper. En calciumcarbonaat en magnesiumcarbonaat stofje is gewoon exact hetzelfde. Dus wat dat betreft ben ik ook niet zo heel merkvast. En dit is Medexicon. Ik denk gewoon een eigen merk van de Action. En ik heb de laatste toen ook best wel last van brandend maagzuur. Dus deze heb ik gekocht en ik ben benieuwd of ze werken. Ik kocht ook nog iets lekkers. Deze vind ik zo lekker. Chili crackers spicy. Oh, ik vind deze echt goddelijk. En ik denk dat die vanavond ook wel een heel eindje opgaat. Deze pik vis ik er altijd het eerste uit in zo'n borrelnotenmix. Ken je die? Zo'n mix met waar deze dan ook in zitten. Die vis ik er altijd als eerste uit, want die vind ik lekker. En ik wist eigenlijk niet dat ze die ook los hadden. Ik moet zeggen, ik heb die bij de supermarkt nooit gezien. Het zou best kunnen dat ze het hebben hoor, maar dat ik dat gewoon nog nooit heb gezien. En ik ben bang dat deze vanavond al een eindje opgaat. Ja. Ik zei al dat ik naar de Action ging voor sokken. Ik heb 2 setjes gekocht. 1,99 per stuk per 3 dan. Per 3 paar. En ja, ik moet zeggen, ik heb nooit echt eerder sokken van de Action gehad. Maar al mijn sokken zijn een beetje aan het verslijten. En ik ben langzamerhand gewoon nieuwe dingetjes aan het kopen. Ook nieuwe lingerie en zo. Want ik heb allemaal van die bungalow tent onderbroeken, zeg maar. En die wil ik gewoon eens weg gaan doen. En gewoon eens leuk spul voor in de plaats kopen. Daar koop ik dan niet bij de Action. Maar wel gewoon 2 paar, 6 paar sokken eigenlijk gewoon. En daar ging ik ook voor naar de Action. Dus dat is mooi dat ik die ook gevonden heb. Waren ook nog eens in de aanbieding trouwens. Ik ging ook naar de Action voor een zomerpyjama. Ik slaap eigenlijk altijd in mijn ondergoed. En ik moet zeggen dat dat toch ja, niet altijd even charmant is. Weet je, ik kom daar ook naar beneden in en zo. En we hebben thuis een heel makkelijk thuis. Niemand die vindt dat vervelend of lastig of zo. Of ik trek eventjes snel een kort broekje aan en een t-shirtje. Dat doe ik ook wel eens. Maar het is gewoon makkelijk om een zomerpyjama te hebben. En dit is dus zo'n zomerpyjama. Zo is het beter te zien met een hemdje en een kort broekje. En dat vond ik gewoon makkelijk, want het wordt weer lekker zomer. Joehoe, word ik blij van. En ja, die heb ik dus gekocht. Dan heb ik nou eigenlijk alleen nog maar beauty gerelateerde dingetjes zonder mijn shopverbod te overtreden. Ik had ook nagelveldjes nodig. En dit zijn dus 3 stuks. En ik vond deze motiefjes weer heel erg leuk. Die oranje is leuk voor Koningsdag. Roosjes en streepjes. En ja, die zijn bij de Action gewoon spotgoedkoop. En ik moet zeggen dat ik die eigenlijk altijd bij de Action haal. Ik heb ook wel eens een duurder nagelveldje gehad. Ik denk, nou dan kan ik daar langer mee doen. Omdat die het dan langer houdt of zo. Of minder snel, ja, dat het niet meer schraapt, zeg maar. Maar dat was echt precies hetzelfde. Dus ik haal ze eigenlijk voortaan gewoon altijd nog bij de Action. En dat vind ik toch het fijn. Ik heb ook wel eens glasveilen. Die had Action eerst ook, maar niet meer. Dus ik heb nou maar deze meegenomen. Soort van, zeg maar. Ik nam een voetenmaskertje mee. Ik vind de laatste tijd ook, nadat we in een mooie wereld, ook gewoon heel erg lekker om mijn voeten lekker te verwennen. En dan buiten en dan een voetenbadje. En dan, ja, gewoon je voeten echt te verwennen. En ik vond deze daar ook wel aan bijdragen. Hydrate and soothes your feet. En dan moet je dan dus ja, na het schoonmaken
naar je voeten gewassen te hebben, moet je dan 20 minuten in laten trekken. En dan die spul of dat spul dat erin zit, moet je dan dus in je voeten masseren. En ik wilde deze wel eens proberen. Ik heb er ook nog eentje van Sephora. En ja, dan ga ik deze gewoon eens na een voetenbadje lekker gebruiken. En daar heb ik heel veel zin in. Ben ik benieuwd naar. Action hebben ze altijd spulletjes die op de een of andere manier het assortiment zijn. Omdat er bijvoorbeeld stickers scheef zitten of informatie die erachterop niet klopt. Ik weet niet wat er met dit aan de hand was. Maar dit heb ik wel eens in Duitsland gezien in bij de DM. En volgens mij hebben we het bij ons ook. Maar daar was het 3 euro. En daar vond ik dan toch weer te veel voor een haarmaskertje. Want dat is het. Wat je één keer kunt gebruiken. En deze was maar 1 euro of zo. Heb je stap 1. En dan moet je stap 2 eroverheen doen. En ik vond het heel leuk om dat gewoon te proberen. Er staat ook in het Nederlands gewoon de beschrijving op. Dus ik denk wel dat die van een kruidvat komt. Er zit ook, en heb ik niet gezien, heel veel vaseline, minerale olie in. En dan denk ik van, dat is verslavend voor je haar. Maar in die tweede zit dan weer kokosolie. Dus dat is dan wel weer goed in stap 2. Ik ben er heel erg benieuwd naar en ik ga het gewoon lekker proberen. En daar heb ik ook gewoon heel veel zin in om te proberen. Ik heb altijd heel veel zin om producten te proberen, weet je. Ik vind het altijd gewoon leuk. Dus die. Ze hadden nieuwe dierengezichtsmaskertjes en ik ben dan toch wel een beetje een klein kind. Want ik vind dat gewoon hartstikke leuk om dat te proberen. Ik heb ooit een tijgermaskertje van de Action meegenomen en een kattenmaskertje en een... Nou, nog iets. En nu heb ik dus een alpaca facial sheet masker. En ik moet zeggen dat ik hem gewoon heb meegerist. Ik heb helemaal niet gekeken naar de ingrediënten. Echt schandalig. Maar ja, die zijn ook niet bijzonder. Klein beetje miskoop voor het gezicht. Maar wel gewoon super schattig, toch? Ik bedoel, dat vind ik dan super schattig. En die zorgt voor de elasticiteit met komkommerextract. En het boosts your skin. Nou, super. En deze, dat is een tijgertje. Een leopaard, een jachtluipaard. En hier zijn ook de ingrediënten niet bijzonder van, maar die vond ik gewoon grappig om mee te nemen. Dus dan, dat heb je gewoon heel snel als je vrouwtje heet. Ik ging ook voor haarelastiekjes en die heb ik in een schattig potje gekocht. En dit zijn er 24 en ik zal hem eens even openmaken, want deze zagen er wel anders uit. Ik moet zeggen, die andere die ik heb, die knappen toch wel snel kapot. En deze... Ja, zagen er net iets steviger uit, zeg maar. Dus vandaar dat ik er hier zit ook een stof omheen. En het is meer van stof dan echt van elastiek gemaakt. En ik vond het potje ook gewoon handig. Want mijn elastiekjes liggen altijd gewoon vierkant en dwars door het huis heen. En overal en nergens liggen die. En ik denk misschien als ik zo'n potje dan erbij koop. Of koop, gewoon erbij in zo'n potje doe. Dat er dan minder is of zo. Dat weet ik niet, maar dat idee heb ik dan. Ik vind het wel jammer dat het met... Ja, plakband is vastgemaakt dat ik nou de bovenkant alweer af heb getrokken. Dat ging ook niet anders trouwens. Maar goed, die dus. En daar ging ik ook voor naar de Action. Dus dat heb ik meegenomen dat mocht. Ik zag Sensual massageolie. Dat is dus om te masseren. En dat vond ik heel erg leuk. Ik heb weer iemand die me kan masseren. Dat is allemaal weer goed gekomen. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Based on Sweet Almond en Jojoba olie. En dat zit er ook echt wel in. Helemaal bovenaan. En ik heb gewoon iemand die me lekker kan masseren. En daar ben ik gewoon heel erg blij mee. En dan moet hij dat nog wel willen doen. Maar hij wil dat wel. We zijn gewoon fijn samen. En die heb ik dus gekocht. Dan tot slot heb ik een badschuim meegenomen van Revlon. En ik moet eerlijk zeggen dat ik deze puur heb meegenomen omdat ik nog nooit van badschuim van Revlon heb gehoord. Ja, ik vind dat een heel goed excuus. En dat is ook gewoon een lekker excuus, want daar heb ik het gewoon voor gebruikt of gewoon gekocht. En deze zit ook echt arganolie in. Hij heet arganolie. En dat is al het vierde of vijfde ingrediënt. En dat vind ik echt leuk. En hij ruikt heel erg... Inderdaad heel erg olieachtig. Een beetje zoals die Glisscure olielijn, zeg maar. En dat vind ik heel erg lekker. Vooral voor 's avonds in bad. En dat zal echt wel weer een verwenmomentje worden. Het is een YouTube fles. Maar ik was er gewoon heel erg benieuwd naar. En dat is technisch gezien heel veel waarom ik dingen bij de Action koop. Omdat ik er benieuwd naar ben. En dat is niet altijd even goed. Want ik was heel goed bezig met dingen opmaken. En daar heb ik overigens geen low buy op badproducten. Want die gaan gewoon heel erg hard. Ogenblikje. Ja? Ik moest eventjes praten. Ik had het hierover nog. En dit is dus een hele fijne... Of ik hoop dat hij heel erg fijn is. Hij ruikt in ieder geval heel erg lekker. En dat vind ik super. Houdoe! Dus die.
Dit was mijn shoplog van Action. Het is niet al te veel, maar ik vond het wel weer leuk genoeg om eventjes te laten zien. En ja, dat maakt me dan ook wel altijd wel heel erg blij. Ik hoop dat jij het ook heel erg leuk vond. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Ik doe regelmatig Action shoplogs, niet meer zoveel als ik ze eerst deed. Maar nog steeds veel. Ik wil je bedanken voor het kijken en heel graag tot de volgende keer. Doei!